wachten van opa te erven valt, dan zijn de gaten in zijn sokken en een kamer vol lege jeneverflessen. Leer één ding van mij, kind. Mannen hebben met alles wat ze doen een bedoeling. Dag schoonmoeder, samen weer gezellig aan het babbelen? Ja, hoe ben je vroeg vandaag? Veel vroeger dan anders. Ja. Zal wel weer wat aan de hand zijn. Doe je zo vervelend van trouwen. Ik heb een buitenkant, lieving. Een buitenkantje. Hier, een borstbloemen voor mijn schatje. Oh, wat prachtig, dankjewel. Graag gedaan. Zal wel weer wat aan de hand zijn, of hij zal wel wat te verbergen hebben. Mannen die bloemen meebrengen, hebben altijd wat te verbergen. Toen is ook vervelend van trouwen. Ach, laat schoonmoeder toch. Ze maakt een grapje. Grapje? Ja. Kan er niks grappigs aan vinden. Als een man bloemen meebrengt, is er wat aan de hand. Nou, niet stoken in een gelukkig huwelijk, mama. Ik stook niet in een gelukkig huwelijk. Er zijn geen gelukkige huwelijken. Kom, niet zo somber. Je denkt dat je dat onschuldige schaap van de dochter van me alles wijs kunt maken? Nou, ik trap er niet in. Als een man bloemen meebrengt, is er wat aan de hand. Zeg maar eerlijk, je hebt haar bedrogen. Wat is dat nou weer voor flauwekul? Neem ik een bos bloemen voor haar mee, komt er een heel drama. Een drama, ja, dat is het. Zo'n arm onschuldig kind te bedriegen. Schaam, dat moest je. Nou mooier. Als ik me met mijn hand op een hart verklaar, dan... Waarom heb je die bloemen meegebracht? Omdat ik het leuk vond. En ik dacht dat jij het ook leuk zou vinden. Anders neemt hij nooit bloemen mee en nou ineens wel. Omdat hij het leuk vindt. Zal ik u eens wat vertellen? Als u nou denkt dat... Ik sta erover met te weten. Waarom heb je die bloemen meegebracht? Als verrassing. En omdat er bij de bloemenhandel een bordje stond met... Laat bloemen niet tolk zijn. Alleen mensen die elkaar niet meer verstaan, hebben een tolk nodig. Ja, als jij je vrouw niet meer verstaat, dan ga je naar een ander. En dan neem je later, om het goed te maken, een bloemetje mee. Willy en ik verstaan elkaar best. Fantastisch zelfs. Als u er maar niet bij bent. Ja, als jij denkt dat jij je moeder kunt beledigen, dan heb je het mis. Omdat je het vol natuurlijk in Bergen hebt, ga je tekeer tegen een oud mens dat een paar wachtdelen heeft. Dat is het niet juist. Ze heet een paardwachtdelaar. Neem ik een bos bloemen voor je mee? Komt er heel drama? Echt ja. Is het de eigen mannen voor haar gevlucht en die wil ze mij ook nog weg hebben? Mijn man, die ging naar de kapper. 19 jaar geleden. Hij moet dan nog terugkomen. En hij loopt nu weghand omdat hij bang is dat u hem in zal halen. Ja, je moest je schamen. Dat weet ik al, omdat ik bloemen voor je meebracht. Nee, omdat je mijn dochter hebt bedrogen. Bruut! Nou, nog mooi. Nou word ik ook al bruut genoemd. Ik wil u naar de kapper hebben soms. Oh, die kapper, dat zal een kapster zijn. Mijn arme kind. Bedrogen door een man met een kapster. Weet je, ik ooit zoiets meegemaakt? U moet naar de dokter. U bent niet normaal. Als jij die bloemen zomaar hebt meegebracht, had je je nooit zo kwaad gemaakt. Mijn moeder heeft gelijk. Je verbergt voor me. Willy, eerlijk, echt. Willy. Oude heks dat je bent. Het is niet dat je oud bent, maar anders rammel ik je helemaal door elkaar. Dat mijn dochter dit nog moet meemaken. Bedrogen worden door een man en nog slaag krijgen ook. Oh, vrouwenbul. Zij moet geen paar slagen hebben, maar u. Dan heb ik ook weer gehad. Vrouwenbeul, huigelaar, vrouwenhaatster. Laat bloemen niet tooi zijn. Nou begrijp ik waarom die stumpig van een schoonvader de benen heeft genomen. 19 jaar geleden. Hij is gevlucht, ondergedoken is hij. Hallo opa. Ah, die Jan? Zo, heb je een bloemetje meegebracht? Wij zeiden vroeger altijd, laat bloemen uw dood zijn. Ja, ik zie dat u weer een aanslag op een drankvoorraad gedaan hebt. Oh, een klein opkikkertje voor het eten. Dat heeft de mens af en toe
is alleen jammer dat hij zo dik bij ons heet. Een mooi boekje. Had je wat goed te maken? Opa, beginnen ook niet zoals uw dochter. Ze heeft het geloof ik niet voor een vreemde. Laat bloemen uw tolk zijn, zeiden wij vroeger altijd. Dat zei we net ook al. Oostbest, thuisbest en stille wateren hebben diepe gronden. Zeg dat wel, jongen. Zeg dat wel. Bloemen meebrengen is altijd gevaarlijk. Heel gevaarlijk. Het valt zo op dat je wat te verbergen hebt, begrijp je? Ja, maar ik heb niks te verbergen. Dat heb ik uw dochter ook al verteld. Oh, heb je het mijn dochter al verteld? Ja, dat is een verstandige vrouw. Trouwens, mijn kleinkind, waar jij mee getrouwd bent ook hoor. Wij hebben, om het zo maar te zeggen, een hele verstandige familie. En het enige achterlijke dat ben ik, de aangetrouwde. Ja, je bent niet zo bij de tijd als wij. Maar dat komt wel goed hoor. Je moet je er maar geen zorgen over maken. Jij komt er wel. Om voor jullie allemaal de kosten verdienen, daar ben ik verstandig genoeg voor. Ja, daar ben je verstandig genoeg voor, ja. En je leven is ook niet slecht. Die is niet slecht, alleen je stort ze tegenwoordig zo moeilijk weg. Het wordt steeds lastiger voor me om ze te vinden. Oh, excuseer me, opa. Met mijn onschuldigingen daarvoor. Geef niks, jongen. Ik vind ze toch wel. Ja, dubbele plezier. Ik dacht, misschien vindt hij ze niet. Als mijn dochter die bloemen ziet, zal er wel ruzie komen. Uw dochter heeft ze al gezien. Uw kleindochter ook. En ruzie is er ook al. Ja, het valt ook zo op dat je wat te verbergen hebt, begrijp je? Ja, maar ik heb niks te verbergen. Oh, nou men zou het anders denken van wel. Waarom heb je ze dan meegebracht? Omdat ik het leuk vond. Omdat hij het leuk vond. Ja, dat is ook leuk. Daar heb ik vroeger nooit aan gedacht. Ja, om eerlijk te zijn. Ik had een buitenkantje open. Oh, dat is ook leuk. Ja. Ja, U ziet, uw dochter en kleindochter, mijn vrouw en schoonmoeder dus, ja. die zijn erg gokken tegen. En uw schoonzoon die destijds naar de kapper ging, 19 jaar geleden. dat was een gokker, zeggen ze. Och ja, hij deed mee aan de loterij. En dat vond mijn dochter zonde van de centen. Nou heb ik zelf ook een hekel aan gokken. Gokken is nergens goed voor. Willy en ik hebben bij ons trouwen plechtig beloofd dat we nooit zouden gokken. En daar houden wij ons aan. Ah, dus nu heb jij ergens een prijs gewonnen en je durft het niet te zeggen. Ja, Prijs opa? Hoe weet u dat? ja, dat zit je mezelf te vertellen. Ik zeg om eens niks. Oh, nou dan heb ik het zeker verkeerd verstaan. Ja. In welke loterij was het? In een voetbalpool. In de wat? In een voetbalpool. Daar heb ik nog nooit van gehoord. Ik ben niet zo op de hoogte van die gokspelletjes. Maar, kun je met die pool iets winnen? Als je geluk hebt, een kapitaal. Zo, dan heb jij dus nu een kapitaal. Om eerlijk te zijn, opa. Ja, Nou, dan moet die kapitaal het betere jaar komen, want deze is een beetje scherp. opa, het gaat over het belang. Het gaat over belangrijke dingen. Als je never scherp is, Mijn huwelijksgeluk staat op het spel, opa. Door toedoen van collega's heb ik een keer voor een lol meegedaan. Willy zal het nooit goed vinden. Laat staan schoonmoeder. En
En daar ben ik ook iets van, opa. Oh, dus je hebt met een ander samen gespeeld. Hoe heet ze? Het is helemaal geen zus. Iemand die ik helemaal niet ken, heeft net zoveel punten als ik. Samen krijgen we het kapitaal te delen. Als het een vrouw is, wordt het niet delen, maar vermenigvuldigen. Het is helemaal geen vrouw. Ik weet niet wat of wie het is. Ik heb 50.000 gulden gewonnen. Ik kan mijn vrouw niet vertellen. Ik heb een woord gebroken, opa. Ik wil iets aan woord begrijpen dat het maar een lolletje was. Oh, er zijn ook weinig lolletjes van een halve ton. 50.000 gulden. Ik zou zeggen, daar kan nog best een borreltje vanaf. Wat moet ik beginnen, opa? Ja, zeg dat je ze niet wilt hebben. Niet wil hebben. Zo'n kapitaal. En met mijn salaris? Zeg dat je opslag hebt gehad. Opslag. 50.000 gulden. Nee, opa. Opa, ik weet nog beter. Ik heb ze niet gewonnen. Dus je zit hier ook nog zo'n beetje te liggen. Nee. Mooi is dat. Nee, ik heb ze niet gewonnen, maar u. Ik? Ik heb ze helemaal niet gewonnen. Ik weet niet eens hoe zo'n voetbalgroep in elkaar zit. Nee, voetbalpool, opa. Voetbalpool. U kunnen ze niks maken, opa. We zetten gewoon mijn prijs op uw naam. Ja, maar die andere waar jij mee moet delen, zou die dat goed vinden? Dat heeft er niks met elkaar te maken, opa. Wij kennen hem niet en hij kent ons niet. Het zou anders ook best een haar kunnen zijn. Maar opa, dat gehemmige haar, opa. In voetbalpool spelen praktisch alleen mannen mee. Maar dat doet hier niet toe. Het is aan de zonde van de bloemen. Prijzenaars komen altijd in de kranten staan, opa. Hier bent u dan de prijzenaar. Samen regelen het wel. En ik zal zorgen dat u niks tekort komt. Nou, ik ben niet zo gek op die scherpe jenever. Is dat geregeld dan, opa? U bent hier de zogenaamde prijzenaar. Mijn huwelijksgeluk is gered. En we worden er allebei wijzer van, opa. Nou, ik doe het voor mijn kind, mijn kleinkind en voor jou. God, het is uit de boze mee, jongen. Koop liever voor je centen iets goeds. Maar vooruit, opa zal je helpen. Ah, Zeg maar dat ik die 50.000 gulden gewonnen heb. Opa zal de schande wel op zich nemen. fantastisch, opa. Fantastisch. U zult zien, er zal veel veranderen. Echt, opa. Ja. Er staat een man aan de deur. Of meneer thuis is. Oh. Hij is van het voetbalboel, zegt hij. Voetbalpool bedoel je? Voetbalpool. Opa, dat zal voor u zijn. Voor mij? Oh ja! Dat is voor mij. Breng maar een koffer en een kolenkind. Dan kan je daar de centen alvast maar in gooien. Ga je daar een cent vast in gooien? Waar heeft hij het over? Opa heeft net iets verteld. Er staan hier hele grote dingen te gebeuren, kindje. Hele grote dingen. Doe het zo geheimzinnig en vertel wat er aan de hand is. Dat kan ook wel een beetje vriendelijk